Kapten Mark det går. Ja? No, zo, det går op iemand film of dagen. Daar we doen. Als ik het zit zien, dan zal ik zo. Kan nog maar 40 something Ronin. 40 Ronin. No, up zo. Nu nog nog buiten. Oh. Nog een dag. Oh. No, I'm what ik kan toch bestellen, maar. Mooi. Ja, mày đó. Stop joh. Đấy.